We zijn nu in speelboerderij Piroïd en Neeuwvliet. We gaan zo naar de show van Verini kijken. Het blauw dat rood was. Veel kijkplezier! Ik ben Rini Venijn en als Verini maak ik vanavond theater, hier zo in Theater Piroïd. Het is de bedoeling dat er heel veel kinderen komen en ik heb begrepen dat er vanavond ook weer heel veel kinderen komen. Het is bomvol, dat betekent dat er 50 mensen hier zo zitten. Mensen, want het zijn een heleboel kinderen, maar ook gelukkig heel veel volwassenen. Papa's en mama's en opa's en tantes enzovoort. En dan gaan we hier lekker theater maken. Kunt u wel iets verklappen over de voorstelling? Ja, de titel die weten jullie al, die is al bekend heb ik begrepen. Verini en het blauw dat rood was, maar dat roept natuurlijk wel wat op. En als je zo achter me kijkt, hier zo naar het decor, dan zie je dus ook allerlei blauwe voorwerpen. En een rood voorwerp. Ik kan wel een klein tipje van de sluier oplichten, niet te veel natuurlijk. Maar het gaat over een man die houdt van alle kleuren van de regenboog. En die man die liep altijd door de straat en dan was hij altijd heel gezellig aan het zingen. Dan zong hij zo'n liedje, ik doe gewoon één regeltje hoor. Pak de kwasten en penselen, want we gaan de verf verdelen. Nou, dat zong hij. Hij hield van alle kleuren van de regenboog, zeggen de kinderen dan. Maar op een dag zagen we die man niet meer. De straten waren eigenlijk stil en er was geen vrolijkheid meer. En als de kinderen dan langs het huis van die man liepen, dan zagen ze dat al die kleuren van de regenboog verdwenen waren en dat hij alleen nog maar blauwe dingen in zijn huis had. Hoe is het om theater te maken voor kinderen? Ja, dat is geweldig. Volgens mij is dat het mooiste vak wat er is. Volgens mij is er geen enkele... Ja, timmerman is geweldig leuk, dat wilde ik vroeger worden. Ik wou onderwijzer worden, dat is me ook gelukt. Ik was onderwijzer, dan werk je ook al met kinderen. Maar theater maken voor kinderen, ik denk niet dat er iets is wat mooier is. Maar ik denk ook niet dat er iets is wat moeilijker is. Ja, dat weet die man wel. Hij had allemaal van die dozen besteld. Maar, ja, maar weet je, die man die hier woonde, die zagen wij heel vaak op straat. Dan zagen we hem lopen met zijn gitaar en dan was hij zo heel vrolijk. En dan zong hij een lied met zijn gitaar terwijl hij op de straat liep. En dat lied dat ging over alle kleuren van de regenboog. Maar dat weten jullie al. Ja. Nee. Oh, jullie kennen natuurlijk gewoon alle kleuren van de regenboog. Nee. En die man die zong zijn liedje op straat. Pak de kwasten en penselen, want we gaan de verf verdelen. Ga mee langs alle deuren, want we gaan de wereld kleuren. Ken je het liedje? Nee. Oh, dan zing je maar eens mee, probeer het maar. Pak de kwasten en penselen, want we gaan de verf verdelen. Ga mee langs alle deuren, want we gaan de wereld kleuren. Ja, zo ging dat. Waar is de blauwe molen? Dank u, en waar is de blauwe emmer? En daar. Dank u, en waar is mijn blauwe hoed? Boven je. Daar. Nee, kijk daar, waar je gezicht stopt. Dank u. Die meneer zat aan zijn tafel. Ik hoor wat. Er wordt geklopt.
dat voor mij? Ja. Is dat in het postkantoor? Ja. Dan moet ik er naartoe, want ik heb pakjes besteld. Ik had pakje 4, 5 en 6 besteld. Zouden ze er al zijn? Ja. Ik ga er naartoe. Hallo mevrouw. Hallo. Bent u van het postkantoor? Ja. Ik had pakjes besteld. Ik had pakje 4 besteld en 5 en 6. Zijn die er al? Ja. Kan ik ze meenemen? Ja hoor. Oh, gelukkig. Eindelijk zijn de pakjes er. Oh, pakje 4. Dankjewel. Pakje 5. En pakje 6. Dankjewel mevrouw van het postkantoor. Geef ze maar een applaus voor. Wat vonden jullie van de voorstelling? Leuk. Leuk. Heel leuk. Kon je het verhaal goed volgen? Ja. Ja. Wat had je eigenlijk verwacht van tevoren? Nou, eigenlijk voor de rest niks van... Ja, ik wist niet echt wat er ging gebeuren. Maar toen ik binnenkwam, dacht ik wel van... Ja, het is blauw en het betekent met rood. Maar voor de rest wist ik niet. Vond je het een leuke meneer die je de voorstelling deed? Ja. Wat vond je er leuk aan hem? De blauwe bloemen die zoekt. Hij kon leuk vertellen, hè? Ja. Vond je het verhaal leuk? Ja. Wat vond jij van het verhaal? Leuk. Vond je de meneer ook leuk? Ja. De manier waarop hij het vertelde? Ja. En hoe heet jij? Niek. En dit is Janniek. Anna. Ik ben Anna. Oké, en jij? Nova. Dit is mijn broer Keanu. En hebben jullie zin om volgende keer weer te komen? Volgend jaar misschien? Oké. Wil je nog even zwaaien naar de camera voor Scheldemond TV? Doei. Oké, dankjewel.